Herbert, jij bent schaatser. Hoe vaak heb je die Elfstedentocht geschaatst eigenlijk? Dat is een pijnlijke vraag. Ja, maar ik denk stel het toch Ja, nou, dan moeten we even snel doorheen dan. In 1986 reed ik vrij goed, stond ik hoog in de cup. En het was een kwakkelwinter. In januari regen en nattigheid en het was helemaal niet leuk. En toen werd ik gebeld door mijn toenmalige wielercoach. Ik zat in de Nederlandse amateurselectie wielrennen en die zei van joh, laat het schaatsen nou. In februari kunnen wij naar de Ronde van Cuba. Dan gaan wij ons voorbereiden op het seizoen. Dat is een wedstrijd. En denk er nog maar een paar dagen over na. Ik zei, nou dat hoeft niet. Ik zeg, ik ga mee. Het is toch een waardeloze winter. En wij vertrokken met onze ploeg richting Cuba. En dan kom je in een land in een tijd dat er... Ja, ik klink al als een hele oude man, maar geen internet is er. Er zijn geen mobiele telefoons. En in Cuba, communistisch, was geen mogelijkheid om met het thuisfront te bellen. Maar dat vonden we eigenlijk ook niet zo erg. Het was hartstikke leuk. 2 weken gefietst. En pas op de terugweg, een tussenlanding in Madrid, was er een mogelijkheid om eens naar Nederland te bellen. En ik kreeg mijn vader om 7:30 aan de telefoon en ik zei tegen hem van, goh, ik ben op de terugweg, hoe is het thuis? Hij zegt, geweldig. Hij zegt, ik zit voor de tv. Ik zeg, wat is er dan gebeurd? Hij zegt, de Elfstedentocht is gestart. Nou, moet je je voorstellen, ik was rijdend lid. Ik stond daar in korte broek, op badslippers, op het vliegveld van Madrid. En heb dus in de auto van Schiphol naar huis het finishverslag nog kunnen horen toen Van Bentum won. Dus het was een buitengewoon pijnlijk sportmoment. Ja, in 1997 was ik gestopt en toen won hij. Heb je nog tegen Angenent gereden eigenlijk? Ja, inmiddels praten we weer met elkaar. Ja. Maar ik ben ongeveer gestopt in 92. En er was een prachtige dag. Op 4 januari reed ik mijn laatste wedstrijd in Assen. Thuispubliek, want ik ben een Drent. En ik lag in gewonnen positie in de laatste ronde. Ik had 100 meter. Nou, dat is echt een fors gat. Alleen vooruit. Dus ik zou daar voor het thuispubliek gaan winnen. Wat is er mooier. En weet jij nog, Henk? In de laatste meters kwam jij als een 50 meter voor de streep. Ja. Kwam Henk voorbij. En het was toen in 92 nog gewoon een onbekende schaatser. Dus dan word je geklopt door iemand die onbekend was. Dus het was best pijnlijk. Maar Hier staan jullie, hè, geloof ik, op het podium. Ja, die man daar bovenaan, dat is Henk. Ja, dat is te begrijpen. Ja, en ik moet zeggen, het kreeg een gouden randje. Nadat dat hebben we ook uitgesproken toen hij de Elfstedentocht won. Toen zei ik van, nou ja, nou is die tweede plaats natuurlijk toch wel... Hè? Hij heeft een gouden randje gekregen. Dat was dan goed. We genieten wel veel van jou als verslaggever. Ook bij de vorige Tour. Hoewel jij toen toch ook een beetje onaardig bent geweest. Want je hebt toch een van de grootste Nederlandse schaatsers eigenlijk verraden. Oh, je bedoelt de Elfstedentocht? Ja, dat is... Ja, ik weet het nu waar je het over hebt. Ik zat al te denken. Maar Henk heeft wel eens gezegd... je was een beetje partijdig in die finale... als ik zo het verslag terugluister. En het was ook een beetje natuurlijk zo een Drent. En mijn grote voorbeeld, Piet Kleine, Olympisch kampioen in 76... ging op zijn oude dag nog weer marathon schaatsen. We werden vrienden, gingen samen naar de wedstrijden, enzovoort, enzovoort. Zullen we een klein stukje zien? En dan gebeurt er dit in de Elfstedentocht. Sowieso fijn om te zien. Dit is Piet Kleine, de voorste. Duin, inderdaad. Van Bentum, Henk. Dit is Henri Ruitenberg, dit is Hulsebos. Oh, er gingen er een aantal voorbij de stempelpost. Kijk, ik heb Piet Kleine ook niet zien stempelen. Heeft Piet Kleine vergeten te stempelen? Zou het waar zijn? Niet zien stempelen, toch? Ja, hij zal toch niet. Hier de aankomst in hinderlopen. Piet Kleine voorop. Stempelt hij of stempelt hij niet? Je ziet die Kleine handen. Stempelt niet. Nee, ik zie het niet dat hij stempelt. Ja, het moet streng zijn. Ja. Wat betekende dat voor hem? Het betekende voor hem... Je moet weten dat hij toen en nu nog postbode was die niet stempelt. Dus dat had hij beter moeten doen. Maar in ieder geval, hij kreeg... uiteindelijk werd hij uit de uitslag gehaald. Hij was niet de enige overigens trouwens. René Ruitenberg, dat zijn we met z'n allen vergeten. Die werd 13e. Piet was 50 geloof ik. Ja. Die beiden zijn geschrapt. En hij kreeg uiteindelijk zijn uitslag niet, maar ook zijn kruisje niet. Die hebben ze hem later toegestuurd, toch? Zo was het. En die heeft hij teruggestuurd. Maar ja, goed, dat is het verhaal. Er brak geloof ik een volksopstand uit voor Piet. Want hij had natuurlijk geweldig gereden. En het aardige is dat van die generatie, Henk, rijden er nog maar 4... die toen de Elfstedentocht hebben gereden. Rijden er nu nog 4 in het peloton die nu eventueel, als hij doorgaat, weer zouden starten. En René Ruitenberg is daar eentje van. En die miste ook het stempeltje ergens. En raakte zijn 13e plaats kwijt. Wat zijn, even nu we toch heel even bij die wedstrijd zitten, Henk... wat zijn de mannen, de namen waar we straks op moeten letten als hij er komt? Nou, eigenlijk is het heel makkelijk. De top 10 van afgelopen zaterdag op de Wijzenzee. Ja, dan moet je er nog een stuk of 5 bij zetten. Het is maar een klein clubje van 15 mensen. Ja, ik denk, en ook moet je met heel veel fantasie kun je er misschien nog 5 bij verzinnen. Ja. En dat was toen zo en dat is denk ik nog steeds zo. Ja. Ja.
Zijn dat mensen uit jouw eigen ploeg? Want jij hebt een eigen ploeg, hè? Ja, gelukkig wel. Ik had de 3 van de top 10 afgelopen zaterdag. En de broer van de winnaar van zaterdag, die zit ook bij mij. En die schaar ik er ook steeds bij. Ja, want de winnaar zit niet bij jou, hè? Van afgelopen zaterdag niet. Nee. Komen er nog geen buitenlanders? Die zullen best komen, maar die gaan niet meedoen. Althans niet voor de overwinning. Nee, absoluut niet. Nee. En bij de dames, is dat bekend wie daar... Is dat ook een 10 of 15? Hoe groot is een groep? Nou, ik denk dat hij daar iets... Ja, top 8, denk ik. Ja? Ja. Dus eigenlijk hoe kan het dat het zulke kleine clubjes zijn? Nou, wij rijden natuurlijk wel met een grote peloton. Kijk, we starten afgelopen zaterdag ook met 139 man. En dan komen er uiteindelijk 20 aan de streep. Waar er eigenlijk 10 van echt nog meededen, zeg maar. Tussen haakjes. En die andere 10 die hebben hem gewoon uitgereden. Dat waren uiteindelijk de laatste 100 kilometer. En wat doen al die andere mensen dan? Zijn dat echt waterdragers? Nee, maar kijk, je moet je vergissen. 200 kilometer in wedstrijdverband rijden. Op de schaats. Ja, dat is niet misselijk. Ik bedoel, in principe ben je gewoon een week minimaal van de leg. En, maar wat is het verschil dan tussen Oostenrijk en Elfstedentocht in moeilijkheidsgraad? Het is allebei 200 kilometer en dan houdt het ook eigenlijk wel op. Oostenrijk hoef je sowieso niet te klunen. Je hebt niet eerst 1500 meter hardlopen. Je start niet 's ochtends om 5:30. Je hoeft niet te stempelen. Je hoeft niet te stempelen. Je hebt geen week of weken ervoor dat de media natuurlijk iedereen helemaal gek maakt. Daar moet je ook mee omgaan. Ik bedoel, er zijn jongens bij die worden er nou al gillend wakker van. En er zijn er ook bij die, we zien het wel. En daardoor is het denk ik ook altijd zo geweest dat er toch relatief veel nuchtere mensen uiteindelijk die Elfstedentocht gewonnen hebben.